En dan komen we onder bij het Treestplak. En in de studio binnen Greta Koopmans en Oebele Kooi. Je kan wel vertellen over het Treestplak. Dat komt er in Burgum. En dat wordt een toegankelijke plak gecreëerd. Bedoelen van mensen die behoefte hebben aan rust, bezinning en treest. Met name in tijden van verlies. Vanuit welk initiatief komt dit? Greta, of was toen eigenlijk komt het terug een boer aan de kant van het dik in België. Wat opdoemde op een hele treeste dag. En daar heb ik een foto van maken. En iets dacht van ja. En op de foto moest ik eigenlijk zien van waar dat boer ook hier. Mm-hmm. En later thuis, dan leest het nog eens en besjust het nog eens. En toen dan zit ik in een werkgroep Dag van de Spiritualiteit. En dat zie je thema Ierde. Yeah. En dus van die kant oor en dan begint er wat te borrelen. En zo is er uiteindelijk een werkgroep Treestplak vormen om te zien. Want we zijn van dit is zo'n mooi initiatief. Dit zou eigenlijk in Burgum ook prachtig wezen kennen. Yeah. En de werkgroep Treestplak had zijn van begin ervoor. En we gaan een plan maken. En net hoe inracht is. En dat is in heel kwad. Hoe het begonnen is. Ja. En waar komt het Treestplak? We gaan we hebben wel dit maar plak in Burgum. Mm-hmm. En we zijn van het is belangrijk dat dat toegankelijk is voor iedereen. Maar dan moet je inderdaad de rust vinden kennen. En het mag ook net een hangplek worden. Hè? Want dat wordt natuurlijk ook wel heel spannend. Dus we gaan een aantal alternatieven in Burgum jongen en betocht. Maar we kwamen eigenlijk steeds weer waarom op één plak. En dat we hier toch bij het Kerkhof in Burgum. Mm-hmm. En net om Treest direct te verbinden onder de heer. Want Treest heb je op meerdere momenten nodig. Ja. Maar we zijn wel, eigenlijk is dit wel een heel mooi plak waar het wel ken. En waar ik de rust en we hebben ook het idee van dit wordt net een hangplek van jongeren of iets dergelijks. Nee. Dus we zijn uiteindelijk in peteergang met het college van de kerkrentmeesters in Burgum. En want we hebben een plakje op het Eeg, wat echt onder de randen van het cirkel is. Waarbij is dus echt mooi het uitzicht over de landhaast maar. En we gaan vragen van, zou we dat kennen? Zou dat wat je betreft mij? Nou, die waren eigenlijk inredig. Zijn die op het plan wat we hier toen ook een beetje een ruwe schets hoe het eruit zien moest. En die waren eigenlijk inredig van, prima, wat u betreft, mij het kom je mij dat stukje groen daarvoor in de broek nemen. Dus het komt op randen van het Kerkhof, zeg maar, een beetje onder de noordkant. Ja. Daar komt het Treestplak. Ook bij de Kruiswij? Bij de Kruiskerk, ja. En daar hebben we direct verkozen om blomballen in een spiraalvorm te planten. Daar. Ja. En wat staat daar symbool voor? Nou, een spiraal die zit symbool voor een levensreis. En elk maakt het een reis. En daar zijn mooie momenten, minder mooie momenten. En de ballen vol veerkracht, die plant je in het najaar. En in een maai die dat ze bloeien, is dat weer een teken van hoop en nieuw begin. Dus die symboliek, wat onderwijs in je levensbad, jou die blomballen, ik waar. Ja. In die spiraalvorm. Mooi, ja. Ja, en eigenlijk weer dat op de dag van de spiritualiteit in oktober. Is daar een start mee maken. We binnen de werkgroep hebben we op een mooiejesdag weer het maar nijstimmerdag hebben we die hele spiraal uitgeroeven en de eerste boom plant. En op de dag van de spiritualiteit, dat weer 13 oktober meerlijk. Toen hadden alle mensen daar hun eigen boom in de groen planten, zeg maar. Dus, en dat weer eigenlijk een beetje de start voor u voor het Treestplak, zeg maar. Ja, hartstikke dus, mooi. Ja. En er moet ook geld komen, het moet ook bekostigen worden. Klopt. En daarom ga je met maandmiddag 26 januari een bijeenkomst in de Kruiskerk van 3 tot 11:05. En wat kan ik me daarbij voorstellen? Wat gebeurt er tijdens die bijeenkomst? Ja, wat wij eigenlijk zijn ervan, het is misschien wel mooi om een beetje in de sfeer van het Treestplak te blijven. We hadden eigenlijk een beetje het thema bakje troost. Zo van, meestal ben welkom in de Kruiskerk om een bakje troost te hebben op Snijdenmedia. En daar gaan we wel een beetje een programma omheen maken. We beginnen met even natuurlijk een welkom. Dan is er wat muziek.
Er is natuurlijk koffie ook inderdaad, met iets erbij. En dan jongen vertellen verhalen. We willen meestal ook even de gelegenheid aan om op de plak te zien waar het de eerste plak komt. Om daar even een link mee te maken. En we gaan een presentatie doen over waar het initiatief bij komt. Wat we tot nog te dienen hebben, met wat foto's erbij. Er is een hele mooie maquette is maken van hoe het eruit komt te zien. Nou, die is daar te zien, maar daar heb ik foto's van. En weer een stukje muziek en dan een verhaal. Dus dat proberen we een beetje gewoon ontspannen, gezellig mee te meisjes. Ja, precies. En er is rond €8.000 nodig, hè? Ja. En wat moet daar verkocht worden? Waar is dat van nodig precies? Ja, nou dat is in vaste plak. Wat we eigenlijk willen is het is een soort bankje, maar een bankje plus nemen wij het wel eens. En wij met kort en stalen panelen willen we dat eigenlijk in een soort cirkelvorm. Een bankje aan de binnenkant en een bankje aan de buitenkant. Aan de binnenkant, dat is een beetje de geborgen, maar die panelen komen dan in een hele cirkel. Dat is een beetje de geborgenheid viel. En aan de buitenkant kun je zitten. Dat is ook mooi voor de omgeving heen is. En eigenlijk gewoon, daar gewoon zitten kennen. En het steuntje in de rug, hè? Dat is de letterlijke, natuurlijke steuntje in de rug. Ja, prachtig. Ja, en die panelen, dat is eigenlijk gewoon het jure materiaal en dat moet maken worden. Daar zit monoor in. Dat is eigenlijk het meeste, kost het meeste geld, zeg maar. Ja. Heel praktisch, jongen. Ja. En je hebt via giften ook al een bedrag binnen. Ja, klopt. Maar nog net genoeg. Nog net genoeg. Nee, er zat de meesten binnen die nog wat aan willen. Dat kennen altijd natuurlijk. Ja. En More Media is daar de gelegenheid voor. Ja. En dat mensen zeggen van, ik ken More Media net, maar het lijkt me wel, ik wil even wat van je aan. Hoe is het dat doen? Er is een bankrekeningnommer. Dat hebben we nou natuurlijk net even paraat. Maar, is het op ziekte op internet? Dat kennen ze. We hebben net een specifieke site waar dat staat. Nee. Dus dat is nog wel de college van kerkrentmeester beheert dus financiën. Dus dan, als het oermeis in de protestantse gemeente onder vermelding van het reestplak, dan komt het uiteindelijk bij buis te wonen. Oké, hartstikke mooi. En die rekeningnummer zit vast op de site van de protestantse gemeente. Ja. Nou, tegen dank dat je er even vertellen van Oebel en Greta. En succes, More Media, ek. Ja, dank u wel. En wie kan ik zeker eens even delen om te zien. Nou, dat is wel heel mooi. Als het Sofie is en het is dan laten we dat zeker even weten. Mooi zo. Ja. Dank u wel. Bedankt.